en welkom terug in een frisse video. Ik wil van jou een beetje wat bakken en ook nog karamel koken in kunstval. Dat is wat ik hier goed doe. Ik wil daar hier ook karamel koken. En ik wil het recept waar in de description box nemen en hier het wel proeven. Dat we hier ook aan het vinden. Maar ik hoop van hier het proeven dat je het ook gleich bij ons als dat allemaal zo veel wordt. En dat maakt dan van 24 bij 30 minuten wordt het zo zacht gekookt. En ik word hier in zo'n plus 24 minuten. En dat saus dat wordt vind ik, maar dat valt een beetje de kant te chill. Ik wil maximum 30 minuten wat ik dat verkan voor een beetje dikker worden. Brownies bakken. En ik doe de van zijn doos wat als het in brownies bakken, dan krijg ze aan als voor het op de doos schrijf. En dan daar ik plus nog de chocolate chips op, wanneer ik deze in de kieksjes papier hoor, dan doe ik nog een beetje chocolate chips op. En dan krijg ze als voor het op de doos schrijven werd. En hier zit direct de kunstval. En ik wist niet anders hoe ik de kunst handel, dat er stoel blijven door, dat ik een kind waar ik niet chillen door. Direct dan best zit. Ik ga doen allemaal keer sokkenbank. En direct er dus tot na een zaten, dat er stoel blijven door. Ik moet kind waar. Ik weet niet veranderen wat allemaal doen, maar ik ga dan zo niet zitten en ik ga dus dit opgeschoven. Hier hebben we nog voor de sirap koken en nog ijskoffie. Ik doe zo ligt wat ik dus voor salz met de sirap koken en dan niet zo veel chai. En ik doe dus een kessel grüne zucker en een kessel water en een beetje vanille. En dan dus voor 5 kilo koken en dan als ik voor kunnen lezen en dan iets opnemen.
Waffelmehl. Ik doe zalig voor dat normaal waffelmehl, of wat die dan doet van opeten. En dan in de diepvriezer natuurlijk dat ik dan dus eruit neem. Dan leg ik er nog een beetje gebakken met para geen warm beetje rusten. En dan vind ik dat gewoon fresh waffelmehl. En dan voor het recept van de waffeln ook in de description box nou en die dat wel. Dan krijg je dat te zien. Dit was alles wat ik op de video opwou. Ik heb die gaan nog paar gleich. En wenn je het gleich habt, dann subscriben, wenn je nog nicht habt. En den geben. Dann beim nächsten Mal.